daar hebben we hem dan. De Rarlo AK 917. Goeiedag mensen, leuk dat je weer kijkt naar deze video. Vandaag gaan we een review doen over de snelste 1 op 10 van Rarlo. Tenminste, dat zeggen ze dan. Er staat nou 120 km per uur op. Nou ben ik niet zo zeker dat dat echt zo is. Maar ja, we gaan het testen. Dit is schijnbaar niet de allersnelste die ze nou leveren. Dit is de ene snelste. Maar de 120 km per uur, ja, daar heb ik mijn twijfels over. De Rarlo 917 is heel erg te vergelijken met een klassieke auto van vroeger. Ik weet niet precies wat de naam daar nou precies van is. Misschien weten jullie het. Maar de kleuren van de andere model van deze Rarlo, die is daar heel erg mee te vergelijken. De koplampen in ieder geval die werken. Die gaan gewoon aan. En ook als de achterzijde heb je ook nog achterlichten. Rood achterlicht. Geen remlicht, maar gewoon allemaal ledjes. Dus dat werkt ook allemaal. Je hebt hier wel voorzien van bodyclips. Deze bodyclips hebben een bevestiging ook nog aan de body. Dus dat is wel makkelijk. Dan kun je ze ook in ieder geval niet verliezen. Zullen we hem eventjes openmaken. Zo zie je wel dat de stekkertjes hier aan vastzitten natuurlijk van de ledlampjes. Even kijken, kan je die losmaken? Ja, die kan ik wel losmaken. Zo, deze is los. Zullen we eens de binnenkant gaan bekijken. Dit model is voorzien van een metalen onderkant. Het andere duurdere model is voorzien van carbon. Deze heeft een lookalike carbon aan de zijkant met een stalen onderplaat dan. Dat is in ieder geval al heel erg stevig. Alleen het gewicht is hier iets van zwaarder. Maar de bandjes zijn gewoon nog van rubber. Die zou ik zelf persoonlijk al van foam voorzien. Ook omdat dit een hele hoge snelheidsauto is. Maar ja, dit rijdt denk ik gewoon prima. De shocks zijn voorzien van olie met aluminium dempers. Voelen vrij stug aan. Voorkant wat minder als de achterkant. Maar dat wil je eigenlijk altijd wel hebben met de hoge snelheidsauto's. Achter wat stijver als de voorkant. Hier zit een reservebandje ook achter. Zo te voelen ook een echte reserveband. Dus die zou je kunnen omwisselen mocht er een band kapot gaan. Maar ja, dan heb je altijd één band verwisseld. Dat is nooit zo fijn als dat je gewoon, ja, je moet eigenlijk altijd allebei de banden natuurlijk vervangen. Zullen we eens even omdraaien. De ESC, dit is een 60 ampère, 2S tot 3S lipo met een 4300 kV motor. Deze is brushless, dus hoge toeren. Dus moet wel een hele mooie snelheid halen. Nu zit er nog de standaard pinion gear en de standaard spur gear op. In de doos zit ook nog de high speed gearing, maar dat gaan we vandaag nog niet doen. Dus vandaag gaan we op 3S testen, dus niet op 2S waar die meegeleverd wordt, maar gelijk op 3S. Dus ik ben heel erg benieuwd hoe die nou gaat rijden. We gaan nou testen op 3S. Gelijk op 3S. 2S hebben we nog niet geprobeerd. Ik heb niks om te meten, maar we zijn heel erg benieuwd wat hij nou doet op 3S. Er is ook nog een optie voor high speed gearing en ook een high speed spur. Dus hij kan nog veel harder, dus 120 zou je makkelijk kunnen halen denk ik. Maar zullen we het eens zo uit de box proberen. Heel veel power. Zo. Ja, dat gaat wel heel hard, ja. Ja. Ja, want het is nou wel zo dat je echt zelf moet sturen, hè? Er zit geen hulpsysteem op. Nee, dat heb ik nooit aangestaan hoor. Nee? Dus ik nooit aangestaan. Dus Ja, het is wel eng, zeg maar, als je zoveel power hebt. Het is glad wegdek. Ja. Ja, hij slipt heel snel weg. Hij is wegdek, is een nieuw wegdek.
Zo. Het pakt het ook zo snel op, hè? Ja. Ik kan er gewoon bijna niet bijhouden met filmen, joh. Super gaaf. Ja. Niet normaal. Ook wel fijn dat er lampen op zitten. Ja, Dat je een beetje kan zien van... hoe die rijdt. Ja, Maar ik denk als het droger is, of het is ook best nat, dat het wel gaat gaan. ja. Dan moet je nagaan als de high-speed kering nog erop zit. Hè? Dit is nog op de langzaamste gears. Man, man, man. Wat een bruut ding is dit, zeg. De Raro AK 917. Op 3S is dit echt een beest. En moet je nagaan, hier heb je ook nog een grotere pinion gear. Die zit hier in de doos, waardoor die echt wel stukken harder moet gaan. Ik verwacht echt wel dat hij 120 km per uur haalt. Een beetje jammer dat ik mijn meetapparatuur niet bij had, want anders hadden we hem nu ook kunnen meten. Maar ja, die was ik jammer genoeg vergeten. Deze auto is beschikbaar vanaf 300, tussen de 300 en 400 euro. Maar daar heb je ook nog een 2S batterij bij met een opladertje. En ja, voor dat geld, waar kun je zo'n snelle auto voor halen? Vond je deze video leuk? Eventjes duimpje omhoog en tot de volgende video. Yes. What? Sorry, just quickly. What if it's da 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 down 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 da da da.